Een grote meerderheid in de gemeente van Heerenveen stiept de motie van wantrouwen en wethouder Age Hartsuiker. Alleen als zijn eigen partij, gemeentebelangen Heerenveen, stemde Tjim. Die blikken op een extra reisgekomst door uitkomsten van een rapport door de gang van zaken over een vertrouwelijk stik dat Hartsuiker lekt hier naar een reislid van gemeentebelangen. De derde die juist ervoor waard in een auto in het wetter bij de Lorenskade in Ljouwert is de vermiste Marretje Huisman. De politie gaat net uit van een misdrijf en heeft het onderzoek sletten. Marretje, de dochter van schilder Joopie Huisman, wie al sinds begin oktober vermist. Haar auto was juist bij baggerwerkzaamheden in het Van Haningsmakanaal bij Ljouwert ontdutsen. De Ljouwerterwiek Heegterp Skieringen wie in 2011 de eerste week van Nederland. Dat blijkt uit de nieuwste cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. In Heegterp bleven 24,6% van de mensen in dat hier onder de jarmoede grens. Vooral onder Bern is de jarmoede bot tanomen. Top drokt die uit bij het sorteercentrum van PostNL in Ljouwert. Haast 25.000 Sinterklaas cadeaus werden die bezwargen. Het sorteercentrum is van maandag openen. Voor het bezwargen binnen extra chauffeurs in hier. De meeste pakketjes werden in Friesland bezwargen. Joen en vannacht beneden kans op mist, temperatuur 3 graden. Morgen een soort bewolking en wat rein. Het wordt een graad als zon en middags krijgen we nog wat droeg waren.